Hallo lieve kijkers en luisteraars van TV Oranje. U kent me vast nog wel. Ik ben Harm-Jan de Ruiter van mijn eerste debuutnummer Je Laatste Poen. Ik heb inmiddels 4 nummers opgenomen die dus uit zijn gebracht. De laatste nummer die heeft dus de titel meegekregen Echte Liefde. Die heb ik voor mijn vrouw geschreven. We zijn namelijk ook 32 jaar getrouwd, veel meegemaakt. En in elk geval, dat wou ik op die manier. Ik ben op het moment, is daar een hele mooie clip daarbij gemaakt. Die is verzorgd door TV Oranje. En het studiowerk is gedaan door Martin Sterker en Valt de Mond. En we zijn op het moment dus druk bezig met 2 nieuwe albums uitbrengen. De ene album van 12 nummers, dat zijn Nederlandstalige nummers die ik zelf heb geschreven. En de tweede album, waar we dus ook druk mee aan het werk zijn, die moeten ook dit jaar nog klaar. Dat is een Groningstalige album, ook met 12 nummers. Ik ben dus heel druk aan de weg aan het spijkeren. En u zult dus nog heel veel van me zien en ook heel veel nog van me horen.